Nou, maak even een uitstapje naar debiteuren, want ik denk dat daar ook gelijk de kracht van een tussenlaag ook in ligt. We hebben namelijk, Joep noemde net dat semantische model al eventjes in zijn presentatie. Ik denk dat daar ook een tussenlaag heel belangrijk is. Want wat zien we vaak binnen het ERP gebeuren? Dat is dat ik even het voorbeeld rond debiteuren, maar zo kun je dat voorbeeld ook op bijvoorbeeld voorraden en alle transactionele gegevens eigenlijk toepassen. Is dat ik eigenlijk een moment heb dat ik een factuur verstuur, een moment dat ik de factuur afletter. Daartussenin gebeurt eigenlijk helemaal niets in het systeem. Ja, ik wil wel door de tijd heen kunnen zien wat er nou bijvoorbeeld met het betaalgedrag van mijn klanten gebeurt. En een factuur die open staat, ja, zal altijd invloed hebben op uiteindelijk het gemiddelde betaalgedrag van onze klanten. Nou, laten we daar eens op inzoomen. Ook hier weer zien we die verschillende filteringen over verschillende bedrijven heen komen. Dan zie ik dat ik een saldo debiteuren heb, een openstaand factuurbedrag, gemiddeld dagen vervallen, gemiddeld dagen openstaand. En als ik daar nu eens een specifieke klant op selecteer, nou, voilà, een bepaalde klant. Dus ik even gelijk de ouderdom van debiteuren van deze klant terugkomen. Maar ik zie ook dat zijn betaalgedrag vanaf een bepaald moment in tijd best wel aan het oplopen is. Dus daar is mogelijk wat aan de hand. Het is een klant die blijkbaar niet zo heel netjes aan het betalen is door de tijd heen. Nou, en daar zouden we bijvoorbeeld nog wat meer details van kunnen bekijken. Hè? Dat we bijvoorbeeld zeggen, oké, laten we maar eens even over alle klanten heen, meer in een tabulaire vorm zien van, wat zijn nou de specifieke debiteuren die we open hebben staan. En daar zou ik eventueel nog bijvoorbeeld de details van facturen en dergelijke bij kunnen krijgen. Nou, wat is even belangrijk om te weten, is eigenlijk het volgende. Ik heb hier nu deze tabelvorm, maar achter die tabel zit eigenlijk een heel voorgedefinieerd datamodel. En dat zien we hier eigenlijk aan de rechterkant terugkomen. Dat is eigenlijk de semantische laag waar we naar aan het kijken zijn. We zien hier verschillende rekenmachientjes terugkomen. Deze rekenmachientjes zijn eigenlijk berekeningen of meetwaarden of measures, hoe je ze ook wil noemen. Het gaat er in ieder geval om dat dit punten zijn waarmee ik eigenlijk een bedrag of een waarde presenteer. En op het moment dat ik dat openklap, in dit geval bijvoorbeeld debiteuren, zie ik daaronder gelijk een hele set aan voorgedefinieerde berekeningen terugkomen. En deze representeren eigenlijk de informatie die ook in het D365 systeem staat. Nou, mocht u nu andere systemen hebben, zoals een Salesforce, of misschien nog een Google Analytics, of de productievloer, bepaalde machines die data produceren, dan kunnen we die informatie ook oppakken en in datzelfde semantische model presenteren. Dan komen daar eigenlijk nieuwe berekeningen en nieuwe waardes voorbij. Wat we ook in dat semantisch model gedaan hebben, is dat we eigenlijk iedere berekening hebben al voorzien van een definitie. Ik denk dat dat erg belangrijk is, ook in de adoptie van BI naar je organisatie toe. Dat zit hem heel erg in het feit van, op het moment dat ik die informatie zie en ik snap niet wat dat nu betekent of wat de definitie daarvan is, dan zul je ook zien dat mensen dat minder snel gaan gebruiken. Dus we hebben heel bewust gekozen om ook in dat datamodel al definities toe te passen. Dat betekent dus ook dat we altijd naar één versie van de waarheid zitten te kijken met elkaar. Ik denk dat dat heel belangrijk is, want ieder rapport waar we nu bijvoorbeeld het AR-balance ofwel debiteurensaldo gaan gebruiken, zullen we altijd naar één en hetzelfde getal zitten te kijken. U herkent het misschien wel uit uw organisatie. Er zijn misschien wat verschillende Excel-rapportages die op een gegeven moment opgebouwd zijn, waar data ontsloten is. En rapport A en rapport B die wijken van elkaar af. Oh ja, nee, daar hadden we een bepaalde uitsluiting gedaan op bepaalde data. Nou, en zo ontstaan dat soort problematieken in rapportage. Nou, dat los je eigenlijk op al met zo'n tussenlaag. Want daarin leggen we de definitie vast en iedereen zit op dezelfde definitie te rapporteren. Zeker voor de bedrijven die ook internationaal actief zijn, hebben we een toevoeging ook in het model gedaan. Dat betekent eigenlijk dat we alle berekeningen als standaard in een rapportagevaluta omrekenen.
We zien zeker bij bijvoorbeeld een bedrijf wat in Groot-Brittannië nog een vestiging heeft, waar netjes in de Britse ponden gewerkt wordt. Ja, en ik wil naar de euro toe omrekenen. Ja, dat nog best wel vaak ik ga rechtstreeks naar bijvoorbeeld de verkoopregels kijken. Ik ga die bij elkaar optellen. Ja, dan ga ik appels en peren met elkaar vergelijken, terwijl ik appels en appels met elkaar wil vergelijken. Dus we hebben eigenlijk gezorgd dat al die berekeningen ook al standaard naar één basisvaluta terug ingerekend worden. Maar daarnaast kan ik natuurlijk ook bijvoorbeeld in de transactievaluta of bijvoorbeeld in de bedrijfsvaluta dezelfde gegevens ook bekijken, zodat ik altijd ook in de context van een specifiek bedrijf die informatie kan zien. Nou, daarnaast hebben we ook voor alle berekeningen een zogenaamde tijdgerelateerde variant opgezet. Dus dat betekent dat ik bijvoorbeeld dit jaar met vorig jaar makkelijk kan vergelijken, maar ook periode over periode kan analyseren. Een rolling year, maar ook tot en met de periode en tot en met de periode in de vorige periode. Dus eigenlijk die vergelijking die over de tijd heen gaat, die hebben we ook al in het datammodel opgenomen. Nou, en hiermee creëren we eigenlijk de basis voor iedere BI-oplossing. Want stel dat ik nu zeg van, nou ja, kom maar eens even met een nieuw scherm. Daar sleep ik nu gewoon even een tabel in. En ik ga hier even vanuit mijn verkoopcontext. Zeg ik nou, laat maar eens netto verkopen. Daar wil ik de marge, het margepercentage in tonen. En dan kom ik nu eigenlijk pas met heel hoog over cijfers thuis. Maar ja, die wil ik misschien nog even uitsplitsen. Door bijvoorbeeld te zeggen van, nou ja, laat dat maar eens even op basis van een artikelniveau zien. Nou, dan heb ik vervolgens in mijn model dat artikel. En hier kan ik vervolgens zeggen van, nou, pak maar eens even de artikelgroep op. En laten we vanuit die artikelgroep ook nog maar eens even doorzoomen naar het achterliggende product. En voilà, zo heb ik eigenlijk de basis van in dit geval een overzicht op artikelgroepniveau ingericht. Maar goed, dat heb ik nu even vanuit verkoopcontext gedaan. Maar het kan best zijn dat het interessant is om op zo'nzelfde moment ook nog eens even te zien van, nou, wat hebben we nou eigenlijk nog aan inkooporders uitstaan? En wat voor hoeveelheden waren dat nu eigenlijk? Nou, en die kan ik dus op die manier ook in mijn rapportage toevoegen. Nou, en stel dat we nu zeggen van, nou, dat vind ik ook nog wel leuk om even door de tijd heen te analyseren. Dan zetten we daar eigenlijk een mooie grafiek bij. En we zien hier vanuit de datum dat ik ook de mogelijkheid heb bijvoorbeeld een jaar, maand, dag toe te voegen, zodat er ook gelijk een hiërarchie in te vinden is. Ik neem hier even het netto verkoopbedrag. En voilà. Ik heb nu ook gelijk de verkopen over de verschillende jaren verspreid. Ik selecteer nu even 2018. We zien ook gelijk dat daar de verkopen specifiek voor 2018 gefilterd worden. Dus doordat ik nu dat model heb, ben ik dus in staat om heel snel nieuwe inzichten en nieuwe rapportages, analyses voor een organisatie te gaan creëren. Ik denk dat daar gelijk ook een heel groot deel van de kracht van zo'n oplossing in ligt.